Hoi. Goedemiddag. Waar sta ik nu? Ik sta bij het VAP, zie ik. Sta bij het VAP? Ja, dat is het vuil afvoerbedrijf voor de Duin- en Bollenstreek. Ja, hun afval wordt hierheen gebracht. Zo ook het GFT, hè, waarvoor we vandaag hier staan. Ja. En hier wordt het GFT gewogen. En hier wordt het ook gekeurd. Hier is de afval die bruikbaar is. Ja, GFT staat voor groente, fruit en tuinafval. Ja. Andere gemeenten spreken ze tegenwoordig over GFT-E. Ja. En de E staat voor etensresten. Dus ook wat je s'avonds niet opkrijgt. Het is zonde natuurlijk. Ja. Hè, maar ja. Dat kan je bij het GFT werpen. En ook dat kunnen we hergebruiken. Oké. Okay. Ja. En dit gaat dan naar meer landen? Dit gaat naar meer landen. Dan ben ik wel benieuwd wat daar dan gebeurt. Nou, stel voor, dan gaan we naar kijken. Oké. Okay. Hey. Nou, dankjewel. Dan ga ik graag gedaan. Mee. Veel plezier. Dank je. Oké, doeg. Hier komt alles naar binnen toe wat met de vrachtwagen gebracht wordt. Oké. Okay. En hier wordt het ook verwerkt. Nou, ik herken wat sinaasappelschillen, ja. Denk ik. Daar ligt dus jouw appeltje bij. Alles komt binnen, wordt verkleind, uitgezeefd. Ja. We scheiden het in een fijne fractie en een blonde fractie. Ja. Dus dit is de fijne fractie. Okay. Daar gaat de vergisting in. En wat we dan overhouden, dat product komt hier terecht. Oké, dus eigenlijk zeg je dit gedeelte, dat is bruikbaar. Maar ik zie daar best wel veel plastic ook. Ja, dat plastic kunnen wij niet gebruiken in het systeem. Want alles wat we doorzetten, dat komt straks in het compost weg. Dat willen we niet. Ik sta hier bij een enorme groene, ja, wat is het, container, lawaai. Ik ruik ook, wat ruik ik eigenlijk? Ja, dat klopt. Wij nemen natuurlijk dat stukje appel voor jou in. Maar dat neemt niet één stukje appel in, maar heel veel. En dat brengen we in deze vergister. Ja. En in deze vergister zit een bacterie, die maakt methaan. En dat is gas, daar kook je thuis op. Zijn dit voor enorme bussen, noem ik het maar even? Dit zijn grote vaten, daar zit prikkelwater in. Dat maken we van het condenswater wat uit de compostering vandaan komt. En daar strooien we mee, zodat er geen sneeuw op de weg ligt in de winterperiode. De geur, want we staan hier, is wel echt heel erg veranderd. Ja, dat klopt. Hoe komt dat? De sterke geur van het rottende materiaal is hier weg, want dit is uitgecomposteerd. Dit is het product wat er nu uitkomt. En dat kunnen we zo op het land gebruiken, dat is compost. En dan wordt dan in zakken gedaan? Ja, dan... dat kunnen we in zakken doen. Maar dit gaat hoofdzakelijk naar de bollenboeren in deze regio. En wordt verstrooid door het land heen. Oké, dus het is ook eigenlijk heel lokaal weer gebruikt. Lokaal gebruikt, ja.